door een haperend brein iets minder goed gaat, dan blijven er toch mogelijkheden om te zingen in een participatiekoor. Samen met veelal ervaren koorzangers en met mantelzangers die je zo nodig en desgewenst een handje helpen. Gewoon samen zingen. Uitgaan van wat er wel kan en daar samen plezier aan beleven. Dat kenmerkt dit koor.